Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Voor het eerst in 18 jaar heeft Feyenoord de landstitel gewonnen. In het Hol van de Leeuw volgt en viert Amstelveener Chris Dolmans de huldiging van de Rotterdamse ploeg mee. Kampioenen! Hoe is het om hier in de buurt als Feyenoord te zitten? Ja, het is best eenzaam af en toe. Maar de saamhorigheid is nu echt in Rotterdam. Hoezo ben je daar niet? Nou, eerlijk gezegd, ik zit nog een beetje in de lappenmand. Maar dit helpt heel goed bij het herstellen. Hè, dit. Laten we snel naar binnen gaan. Gaan we de huldiging kijken. Trots? Super trots. Blij? Ja, het is... Het is bijna ontroerend. Je wordt er emotioneel van. Ja, ja. Ik heb er gisteren ook al even een traan bij gelaten. Dat, 18 jaar. Godverdomme. Mocht ook wel een keertje. Het mocht zeker wel een keer, ja. Dit is, hier doe je het voor dan. Hoe is het nou als Ajax-vrienden hier over de vloer komen of heb je die niet meer? Ik heb ook nog Ajax-vrienden en die vinden het heel jammer allemaal. Al die spullen, maar... Ze komen gelukkig nog steeds en ze vinden het niet erg. Terwijl de huldiging begint, beginnen de tranen bij Chris te rollen. Ja, daar zijn ze. De club. Kampioen. Feyenoord, Feyenoord. Het gaat er nu door je heen. Ik zat net te denken, het is eigenlijk jammer dat... mag natuurlijk niet, maar ik had eigenlijk mijn zoon thuis moeten houden van school. Je zoon die heet Giovanni. Heb je hem ook naar Giovanni van Bronckhorst genoemd? Onze oudste die heet Giovanni inderdaad. En ik heb vroeger al gedacht, toen Giovanni van Bronckhorst nog speelde... Hij was natuurlijk de eerste van de jeugdopleiding die echt doorbrak. Kijk, als ik later een zoon heb, noem ik hem Giovanni. Beste supporters. Hier staan we dan. Daar praat hij, hè? 18 jaar lang hebben wij moeten wachten op deze fantastische prijs. Wij zijn kampioen. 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 Maar ik vind het wel prachtig om te zien dat er zoveel mensen zijn. Dat, en je weet gewoon, daar zijn er heel veel mensen. Maar door het hele land zijn er gewoon, weet ik zeker, gewoon heel veel mensen die ook kijken. Dat is, zelfs in Amstelveen. Zelfs in Amstelveen. Tot over 18 jaar? Nee. Over minstens hooguit 2 jaar.